En hier staan we dan op de Gelenberg. En nou, die beveiligingscamera's waar wij als raad ook jaren om hebben gevraagd. En die slagbomen die staan er ook niet voor niets. Intimiderend gedrag, racen met auto's op parkeerplaatsen, drugsgebruik. Jongerenoverlast in Druten lijkt een steeds groter probleem te worden. Althans, dat zegt de partij Welzijn Druten. De partij wil dat de gemeente de overlast zo snel mogelijk aanpakt. De afgelopen 2-3 jaar zien we echt gewoon een toename erin. Ja, kijk, dat de jongeren op straat in een groepje bij elkaar staan en dat die plezier met elkaar hebben. Nou, dat hoeft ook niet van ons bestreden te worden. Ik bedoel, wij zijn ook jong geweest. En natuurlijk, het is gewoon normaal dat je even met een paar vrienden bij elkaar staat. Waar wij ons heel erg zorgen over maken, is dat ook met name de drugsoverlast, dus onder die jongeren. En het drugsgebruik, het dealen van drugs, dat in een sterke mate toeneemt. Wij merken inderdaad een kleine toename van jongerenoverlast in Druten. En wij merken dat vooral doordat mensen het melden als er sprake is van overlast bij hun in de directe omgeving. De gemeente heeft op dit moment 15 tot 20 overlastgevende jongeren in beeld. Een aantal van hen zit op het Pax Christi College. Volgens Welzijn Druten zijn sommige van hen pas 13 jaar. Hoewel de gemeente in gesprek is met de middelbare school en de school zelf voorlichting geeft aan ouders en leerlingen, is dat volgens de partij niet voldoende. Kijk, het begint nu gewoon met een lachgaspatroon op straat. En een ballonnetje wat je ziet, ja, dat is ook al gewoon erg zat natuurlijk. Maar kijk, als je hier niks aan doet als gemeente, als je hier niet ingrijpt, ja, dit gaat gewoon straks helemaal de verkeerde kant op. Er wordt nu gezegd van, we zijn aan het overleggen, maar met overleggen los je het probleem niet op. Er moet ook gewoon opgetreden worden. Toch zegt de gemeente dat er wel degelijk ingegrepen wordt. Op plekken waar echt sprake bij, waar vaker sprake was van overlast, zoals busstation en hier op de Gelenberg zijn camera's opgehangen. Juist op die plekken waar die jongeren samenscholen. Dus dat werkt ook wel preventief. De politie, ja, die komt echt wel op het moment dat ze tijd en capaciteit hebben, maar die is er niet altijd. Het is natuurlijk niet zo dat je jongerenoverlast helemaal uit kunt bannen. Dat is in Druten niet zo en dat is in geen enkele gemeente. Maar wat we als gemeente wel in ieder geval heel snel kunnen doen is, ja, alles op alles zetten om te voorkomen dat dit gedrag overgaat naar de volgende generaties. Dus het heeft ook absoluut met educatie te maken. Het heeft ook absoluut met voorlichting te maken. Alleen, ik zeg ook niet van dat op dit moment niet gebeurt binnen de gemeente Druten. Maar waarschijnlijk gewoon niet op de juiste wijze en niet op de manier waarop dat eigenlijk hoort te zijn. Want het is gewoon te weinig wat er nu gebeurt.